Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Telecommunicatiebedrijf UTS wordt verkocht aan het bedrijf Liberty Latin America. Al lange tijd wordt door de overheid gezocht naar een koper voor het bedrijf. UTS wilde onlangs nog een groot deel van haar personeel ontslaan. Het bedrijf heeft dringend investeringen nodig. Vanmiddag spreekt minister Zita Jezili-Ito van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning in het parlement over de toekomst van UTS. Dan zal ze ook meer details geven over de deal. De vergadering begint om 4 uur 's middags. De Curaçaose regering respecteert de wensen van de vakbonden, maar in verband met het algemeen belang kunnen zowel de 3%-regeling als de indexering niet worden uitbetaald. Dat is de boodschap van minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening Armin Conquet. Conquet is er zich van bewust dat de vakbonden graag willen dat beide punten worden uitbetaald, maar er moet een gat van 127 miljoen gulden worden gedicht en daarbij is geen ruimte voor deze 2 punten, al dus Conquet. Vakbond APVO heeft teleurstellend gereageerd op het besluit van de minister. Volgens voorzitter van de APVO Adrie Williams kan de minister niet alleen maar aangeven dat hij niet betaalt. Volgens Williams moet de minister eerst aangeven wanneer hij wel denkt te gaan betalen. Volgens minister van Volksgezondheid Suzy Camelia Reumer kan er 84 miljoen worden bezuinigd op de kosten voor de gezondheidszorg. Daarbij gaat het onder meer om minder medicijnen uit te schrijven, minder medische behandelingen in het buitenland te plannen en minder behandelingen van specialisten te laten uitvoeren. Volgens de minister gaat het er vooral om dat de bevolking van Curaçao gezonder moet worden. Nu hebben bijvoorbeeld bijna 70% van de mensen last van overgewicht op een of andere manier. De minister wil investeren in preventie in plaats van de kosten voor de medische voorzieningen steeds duurder te laten worden. De Curaçaose luchtvaartautoriteit heeft gisteren besloten haar luchtruim te sluiten voor de Boeing 737-8 MAX en de Boeing 737-9 MAX. Dit is in overleg met Nederland gebeurd. In 5 maanden tijd hebben 2 toestellingen een dodelijke crash gemaakt. In Ethiopië afgelopen weekend en in Indonesië in oktober. Als gevolg daarvan halen steeds meer landen en luchtvaartmaatschappijen de Boeing 737 MAX 8 uit de lucht. American Airlines heeft nog tot deze week vluchten uitgevoerd met dit type vliegtuig tussen Miami en Curaçao. Als bezorgde burger heeft Jean Henriques de Tweede Kamer een brief geschreven. Ze waarschuwt dat de Nederlandse regering klakkeloos Amerika volgt in de aanpak van Venezuela. Maar volgens haar is de Amerikaanse aanpak agressief en proberen ze niet via dialoog problemen op te lossen. Volgens Henriques moet de Tweede Kamer kritischer kijken naar de eigen regering. Want op deze manier wordt Curaçao ook meegetrokken in een gewelddadige weg die alleen maar gericht is om het omverwerpen van het regime van Nicolás Maduro. De Curaçaose kunstenaar Tirso Marta krijgt de Wilhelmina Ring 2019. Het is een oeuvreprijs voor Nederlandse beeldhouwkunst. De jury prijst Marta unaniem om zijn veelzijdigheid en constante kwaliteit van zijn werk. Aan de Wilhelmina Ring is een geldbedrag van €50.000 verbonden. Met dat geld moet een nieuw kunstwerk worden gemaakt in Apeldoorn. Dit wordt zijn volgende beeld voor de openbare ruimte in Nederland. In de Nigeriaanse stad Lagos wordt gevreesd dat ruim 100 kinderen zijn overleden. Een basisschool stortte vanmiddag in. Reddingswerkers zoeken naar slachtoffers en overlevenden. De Badenschool, gelegen op Lagos-eiland, dat is een stadsdeel van de hoofdstad van Nigeria, ligt op de bovenste verdieping van het ingestorte gebouw. Over de oorzaak van de instorting is nog niets bekend. Volgens media begon het gebouw te kraken en stort het vrij snel daarna in. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.